Vandaag is de derde keer dat ik meneer Errol Burger tegenkom en dan gelijk mag spreken. Ja, klopt. Oh, oké. Wat is de tweede naam van Errol Burger? Hendrik. Je moet nadenken. Want die naam komt niet vaak voor in mijn systeem. Ik ben Errol Hendrik Burger. Oké. Geboren op... 20 december 57 op Ganzee. Oké. Ja, oude Ganzee. Ja. Dus ja, en opgegroeid op Bronsweg. Oké. En wat voor herinneringen heb je aan die buurt? Aan het opgroeien op Ganzee en Bronsberg? Ja, Ganzee was een mooie zeg maar, dorp. En was ook, daar is eigenlijk die EBG-evangelie Ja. gemeente begonnen. Ja. Dus daar hadden we kerken, scholen, dus we hadden alles daar. Dus dat kan ik nog denken. Nog goed herinneren. Ja. Oké, en Bronsweg? Ja, Bronsweg is het, daar ben ik op school gegaan. Daar ben ik ook muziek gaan maken. Oké. Op school? Ja, ik zing ook op school. Ja. Do, re, mi. Ja, weet je wat do, re, mi is? Zeg dat do, re, mi? Do, re, mi. Mi, fa, sol, la, si, do, do. Ja, klopt. Ja. Dus daar is die zang, die carrière begonnen. En mijn moeder, die zingt ook in het koor. Oké. Mijn vader, die maakt ook muziek. Dus eigenlijk komt het vandaar. Het is een mengeling van mama en papa. Papa, Dat ja, maar die zang komt van moeder. Oh, oké. Ja. Ik kan zingen. Oké. En de naam van je moeder was? Burger. Oké. Voornaam? Georgia. Shorsha. Burger, ja. En je vader? Henny Hoop. Henny Hoop. Ik hoor alleen allemaal typische Nederlandse namen. Ja, maar dat bedoel ik. Ja. Ja, ik weet niet hoe die mensen aan die namen komen, maar kijk, ik ben niet erkend, dus mijn moeders naam. Ja. Maar al die namen daar, Smit, Zegelaar, Jozefzoon, Leidsman, ja, noem maar op. Zo Jeroen, Holland, nee. Ja. Babylonia. Ja. Ja. Oké, en hoeveel kinderen hebben je ouders gehad? Mijn ouders. Mijn moeder, mijn vader. Moeder. Zeven. Oké, 7. Oké. En jij bent nummer? Op mijn moederskant ben ik nummer 1. Oh, je bent de oudste. Ja, en mijn vaderskant ben ik nummer 3. Oh, oké, zo. Ja. En hoeveel zijn er nog gekomen bij de vader? Wat zei je? Hoeveel kinderen heeft je vader dan? Is van 13. 13. Oké. Nou. Padre was Ja. quiet. Heb je dat van padre overgenomen? Nee. Nee, ik heb maar 7 kinderen. Ja, oké, maar. Oké. Ik heb het rustig. Net als mama. In dat geval ben je in de richting van ja. mama gegaan. Oké, nee, nice. Oké, dus daarop op school geweest. Overigens zingen de broers en de zusters ook van mama? Bij moeders kant? Nee, van papa's kant wel. Oh, dus jij bent de enige bij mama die... Bij mama's kant, ja. Oh, oké. Want die zangers van Sikkim, als je van die band hebt gehoord. Ja, ze waren toch daar de is mijn avond, broertje, ja? is mijn broertje. Ah, maar van vaders kant? Ja, vaders kant. Ah, oké. Dus daar op school geweest en dan gezongen? Op de lagere school, Ja. ik ging ook naar... ik was op de 5e klas. En dan moest ik zangles krijgen van mijn mentor. Ja. En die zegt altijd, je bent lui om te zingen. Dus ik ga thuis bij mijn moeder. En dan als mijn moeder hoort dat ik wil geen dingen leren, zangles willen leren, dan heb ik een probleem thuis. Dus op den duur moet het maar. Oh, zo. Ja. Dan ben ik eerder fysico dan ik zingen. Dus je ging liever vissen dan zingen? Ja, eigenlijk wel. Oh. Maar ja, op den duur en zeg nee, je hebt een alt stem. Je moet alt zingen. Dus zo dan zeg ik oké. Dus zo heb ik die do, re, mi geleerd en begin te zingen. En ik zelf hou van zingen. Oké, en wat zong je toen je klein was dan? Mopa mi tapu, teni masanga, temi go na oso mego tegi mi mama. Ja, die liederen. Dami one sexy mate. Dus ik wil net zeggen, Dami one sexy mate voor me. Maar dat is een van je grote hits. Ja, lobiade, ufa mi odwe. Lobia saide, ufa mi odwe. En wat betekent dat? Even we het erover hebben. Als het gaat om liefde. Oké. Zeg maar, als er zeg maar, geen liefde is, dan houdt het op. Dan is niks meer. Ja, je kan van die persoon houden, maar tegenovergestelde moet ook van je houden. Ja, toch? Ja, absoluut. Okay, Love is mutual, met beide kanten opgaan. Dus als er geen liefde daar is, dan gaan we huilen. Okay. Dus eigenlijk heb je een nummer genomen dat je kende als kind. Ja. En dat heb je dus gemaakt tot... Tot muziek, tot in die band.
gespeeld. Zeg maar, de meeste liederen van ons, zeg maar Saramakaans van de Ganze, zijn, veel van die liederen zijn zeg maar, oude nummers van die oude mensen. De traditionals eigenlijk. Maar tussenin dan maak je ook weet je kan ook een beetje schrijven. En dan verhaal, meestal. En bekijken hoe kan je, zo niet meer atilo bitemi en bekijken hoe kan je. Maar het gaat allemaal om liefde eigenlijk. Oh, oké. Zijn alleen maar liefdesliederen? Ja. Was je erg verliefd toen je die... Nee, dat niet. Nee. Oh, oké. Dat zou ik wel denken. No. Als je die liederen hoort natuurlijk, maar nee. Maar ik hou van zingen. Dus dat is mijn hobby. Ik hou van zingen. Oké.